We zijn ooit begonnen met de kids clean-ups met 3 mensen en dat werden er steeds meer. En dat is eigenlijk, zijn het gewoon een heleboel mensen die zin hebben om het strand schoon te maken. We hebben lekker wat kouds te drinken, we kletsen lekker en ondertussen doen we goed werk. Jullie zijn begonnen met 3 mensen, maar vandaag kan ik weet niet hoeveel, meer dan 25, 50 mensen hier die aan het schoonmaken zijn. Hoe is het gegroeid? Ik had niet gedacht dat ik met dit weer kippenvel zou kunnen krijgen. Want ik zag al die auto's en al die mensen aankomen en ik ben ontzettend trots. Ik heb het op de Facebookpagina van Durf te Vragen gezet en al deze mensen hebben de moeite genomen om hierheen te komen. Vooral de kinderen moeten leren hoe we omgaan met de natuur en hoe we het strand schoon kunnen houden. Dus daarom is het belangrijk dat kinderen meehelpen met de clean-ups. En hoe ging het met het clean-up? Ja, dat kun je beter aan hun vragen natuurlijk. Hoe ging het, jongens? Heel goed! Ja! Kijk, en overal komen nog steeds mensen vandaan. Dus hoe fantastisch is dit? Waarom is dit belangrijk? Het is belangrijk omdat we zo Bonaire schoon houden. En ik hou van Bonaire. Al deze mensen houden blijkbaar van Bonaire. Ik denk dat we er weinig aan kunnen doen, want alle plastic komt aangewaaid uit de zee. En dat moet gewoon opgeruimd worden voor de schildpadden, voor de vissen en uiteindelijk voor onze kinderen, dat het strand schoon is. Gaat het nog een keer gebeuren en op dezelfde plaats of ben je van plan om op een andere plaats te gaan doen? Nee, dat gaat zeker weer gebeuren. We wachten eventjes totdat iedereen is bijgekomen en dan zet ik gewoon weer een oproepje op Facebook en dan gaan we weer aan de slag. Dankjewel. Dankjewel. Nou, hebben jullie spierballen even zien, jongens?